Leuk dat je weer kijkt naar het wekelijkse filmpje van Scrapbook Amerika. Om te beginnen heb ik hier producten liggen van We Are Memory Keepers. De So Easy Stitch Piercer en de opzetstukjes. Ik wil wel graag mededelen dat dit de laatste keer is dat we deze opzetstukjes kunnen inkopen. Dus mocht je interesse hebben, dan wil ik je aanraden om er niet te lang mee te wachten. Ze zijn erg gewild. We hebben alles aangevuld van de matjes tot aan de naaldjes, tot aan de tools en ook de opzetstukjes. We hebben nog een aantal floss. We hebben natuurlijk nog voldoende twine op voorraad die je ervoor kan gebruiken. Die zal ik zo een aantal laten zien. Maar om te beginnen heb ik hier dan een paar gepakt uit de voorraad. Hier heb ik dan de smacking. Dat is dan de large. En ik zal het verschil laten zien. Dit is dan de zigzag en dit is dan de kleinere. En ik zal ze naast elkaar houden. En dan kan je zien dat er duidelijk verschil zit tussen de grote en de kleine. Dan hebben we hier ook nog een vine. Die is ook een large. En dan heb ik hier loop de loop. En die is dan ook groot. En we hebben nog een aantal opzetstukjes groot en nog meerdere klein ook. En die zijn te vinden op scrapbookamerica.com. Dan had ik het net over de twine die we ook nog voldoende op voorraad hebben. Verschillende kleurtjes. Heel veel verschillende kleuren ook. Genoeg keus. En ook hele aangename prijzen zoals je van ons gewend bent. Om te beginnen heb ik hier een zwart-witte, de roze-witte en de paars-witte. En ik denk juist dat het leuk is als je zigzag zou gebruiken. Dat je dan om en om, bijvoorbeeld zeg je doet de zwart-wit, dat het juist heel leuk eruit ziet. Dat je niet één kleur maar hebt om dit te doen, maar meerdere kleurtjes. Dus daarom zeg ik, de twine lijkt mij juist het leukste om er mee te gebruiken. Dan hebben we ook nog van We Are Memory Keepers een aantal leuke kleine clearstamps. Mini clearstamps. Hele leuke prijs ook. 95 cent. Dus ik heb hier een aantal verschillende. Hier heb ik de Maple Grove. En dit is dan Celebrate, Swirl en Love. Zo je ziet staan er leuke stempeltjes, leuke teksten ook op. Dan heb ik hier Out and About. Heb ik Neighborhood en Flowers. Ik vind vooral de huisjes erg leuk. En ook de boompjes. En dan heb ik hier nog Funfetti. En daar heb ik Fun, Gift Tag en Birthday van. En zoals je ziet zijn daar ook weer genoeg leuke dingen mee te maken. En wat ik zag ook, hele aangename prijs, 95 cent. Dan heb ik nog van Kay & Company hele leuke tags binnengekregen van Adriana. En hier krijg je er 12 van. In één pakketje dan. Je ziet dat er een gat aan de bovenkant in zit. Dus je zou er een boekje van kunnen maken. Een boekring er doorheen. Of een stukje ribbon er doorheen. Of dat je zegt van ik wil ze los dan gebruiken. Maar als je ziet zitten hele leuke opdrukjes op. Hele vrolijke zomerkleurtjes ook. 12 stuks in één verpakking. Dan hebben we ook nog van Tim Holtz van Sizzix. Tim Holtz Alterations dan de texture trays binnengekregen. Dit zijn in medium formaat. En hebben we 3 stuks. We hebben die andere weer aangevuld. En deze 3 zijn helemaal nieuw. Dit is de Umbrella Man. En dan heb ik hier nog de mini steampunk. Dit zijn de gears die je gewend bent van Tim Holtz. En dan heb ik hier nog een auto. De bekende auto van Tim Holtz. En dat is de Old Jeppeli. En zoals je ziet, ziet dat er ook erg vrij uit. En ik denk dat deze heel erg leuk ook te gebruiken. Dat het, als je die hebt of als je die texture trays er doorheen hebt gehaald, dat het heel erg leuk te gebruiken is dan met de stress ink van Tim Holtz. Om zo het werkje of je embossing zo naar boven te krijgen met de inkt. We hebben ook de tools weer nieuw binnengekregen. Die hebben we ook weer aangevuld. We hebben ook de, zoals je ziet krijg je als je deze koopt, heb je een ink blending tool met 2 foam stukjes erbij. Stel je koopt deze 3 kleuren, dan is het ook makkelijk om een derde foam stukje erbij te hebben. En we verkopen ze ook los in de webwinkel. Dus alle kleuren van de Distress Inks zijn aangevuld, de kleuren van A tot Z. Dus alles is er gewoon weer. Dus genoeg keus. Dan hebben we ook nog van Tsukineko een aantal, of alle kleuren weer op voorraad, weer van de Shimmer Spritz. Ik heb hier 4 kleuren. Ik heb hier Pewter, Frost, Copper en Gold.
En ik zal ze omdraaien zodat je de kleuren, ik weet niet of ze een beetje te zien zijn. De gold, de copper. Dan is dit de frost, is een beetje witachtig, zilver. En dan hier is de pewter, dat is een beetje, ja, ik denk bruin, grijsachtig. En dan hebben we nog een aantal kleuren, maar ik wil er een aantal laten zien. Dus als je de rest benieuwd bent naar de rest van de kleuren, dan zijn die te vinden in de webwinkel. En last but not least, de Ranger. Hebben we nieuw binnengekregen, de Perfect Pearls. En deze verkopen we nu los. We hadden ze voorheen in kitjes te koop van sets van 4, dus 4 potjes. Dus je kon eigenlijk nooit je eigen keuze maken met de kleurtjes van de Distress Pearls of de Perfect Pearls. Maar nu is daar dus genoeg keuze in. Ik denk wel dat we 20 tot 25 nieuwe kleuren hebben toegevoegd in de webwinkel. Voorheen kon je ze kopen per 4 in een set met 2 kwasten erbij en een inkpad erbij. Embossing inkpad erbij. Dat verkopen we los. Dat hebben we los ingekocht. Dus de kwasten en de inkpads, dat is dan los te koop. En zowel ook de Perfect Pearls. Ik heb hier een aantal gepakt om dan ook te laten zien. Hier hebben we dan een pewter, de Forever Violet en de Iridescent of Interference Green. En we hebben nog veel meer kleuren. Dus ik denk juist dat het fijn is dat je ze los kan kopen nu, omdat je je eigen mix van kleuren kan maken. Dus ook je werkje mooier kan maken naar wens met de kleuren die je dan zelf kan kopen. Nou, dit was het weer voor deze week. Alle producten die ik net heb laten zien zijn te vinden op scrapbookamerica.com. Mocht je vragen hebben, mailen kan altijd naar info@scrapbookamerica.com. We wensen jullie allemaal een heel fijn weekend en we zien jullie bestelling weer graag tegemoet. En bedankt voor het kijken.